Je ziet er goed uit, man. Ja, goed, hè? Ja. Ja, keurig. Veel beter dan die andere 99 afleveringen. Ja. Weet niet wat het nee, is. Ik voel me toch heel feestelijk. Ik voel het wel heel... Ja. Ja. Oh, kijk eens. Er gebeurt iets. Ja, er gebeurt kijk, zo'n vlaggetje wil ik ook nog op onze auto. Mooie vlaggetjes, hè? Ja. Wie zou het zijn, hè? Mooie auto. Het is een chique wagentje. Ja. Oh, kijk. Oh, wacht even. Chauffeur? Dat is, die ken ik. Dat is Kees. Als het maar niet de koning is, hè? Want die gaat meteen... Geen oranjes meteen. Hybride of... Hybride, ja. Ah, nee, het is goed volk. Kijk, dit is vertrouwd volk. Ja, dat is er een van ons. Wat ja. Mooi om jullie hier te zien. Ja. Ik had begrepen dat jullie hier een receptie hebben. Zeker, er wordt weer gefeest. Ja, feestelijke dag. Vanwege het 100ste aflevering, heb ik begrepen, in 5 jaar tijd. Ja. U weet het. Ja, ja, absoluut. Ja, want daarvoor kom ik ook op jullie receptie. Ja, graag. Ja, ja, ja. Ja. Want ik heb begrepen dat jullie natuurlijk door heel Gelderland gaan om jullie geweldige uitzendingen te maken. Dus jullie krijgen van mij een dagje in mijn dienstauto. Oh, oh, dat is wel heel erg. Ja, dat is precies maar ik limiteer het aantal kilometers wel. Maar die kunnen we weer terug. Kunnen we toch terugdraaien? Ja, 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 deden we vroeger ook altijd. Ja. Er staat een koelkastje even met bier, neem ik aan. Nou, dat is helemaal goed. Nee, daar ben ik niet van. Wel een flesje water voor jullie allebei. Ja, dat en die nemen we zelf al mee. Maar ik heb nog wel één wens naar jullie toe. Oh, een wens ons? Ja. Oh, dat u wilt hier het Gelders Historisch Museum. Ja, dat gaan we regelen de komende jaren. Vooral met Arnhem overleggen, hè? Met Arnhem in dit geval de gemeente. Ja, maar een beetje druk samenzetten, dat kan wel, toch? Ja, wie weet. Nee, maar je ziet mijn standaard op de auto. Ja, die is prachtig. Ja, en ik zag dat jullie geweldige mondkapjes hebben. En ik vind dat zo mooi staan, een mondkapje. Iedereen vraagt naar die mondkapjes. Iedereen wil die mondkapjes hebben. En we zeggen steeds van, nou, we hebben er maar 2. Ja, we hebben kijk. Dus dat doen jullie. En 1 voor mijn chauffeur. Voor Kees ook? Ja, voor Kees. Oké, okay, Rozema. We hebben een paar reserves. Zal ik hem opdoen meteen? Ja, kom maar, dan gaan we doen. Zit ons wapen? Ja, tuurlijk. Ja, prachtig. Zeg. Dat is mooi, de vlag. En volgens mij past hij ook prima daarbij. Ik zou hem de hele dag ophouden, want ik moet zeggen, het staat u goed. Ja. Nu nog een blauw-gele stropdas. Ja, dat gaan we doen. En hier moet eigenlijk zo'n speltje, zo'n Gelders speltje, dat leeuwtje. Ja, die heb ik ook nog niet trouwens. Nee. Ja, kijk, daar gaan we. Je geeft ze 1 vinger en meteen de hele hand. Ja, kijk, de vorige commissaris had hem wel. Ja, nou ja, dus, goed, ik ben pas net hier. Hè, ja, dus, geeft u deze aan Kees of doen wij het? Nee, dat doen wij. Ja, dat is een auto toch? Ja, tuurlijk. Waar is Kees? Kees is hier. Oh, Kees, kom er even bij. Nou, Kees, deze is voor jou. Je mag hem zelf even opdoen. Ja, dank je wel. Ik zou het graag. Nou. Nee, de eer. Ik vind jullie wel lekker stil zo. Ja. Ja. Ja, knap ervan op. Ja, dat is heel mooi. Bij de vergadering van Provinciale Staten over het Gelders Museum doen we het ook zo. Doen we het ook zo. Ja. Ja, iedereen die tegenstemt, geeft een hele dikke. Wanneer dragen jullie hem nu? Alleen in Holland. Alleen als we de Randstad zijn. Want daar is het gevaarlijk, hè? Ja, daarom. Ja, en soms in een Duits museum. Soms in Duitsland. Ja, maar dan moet het, hè? Dan moet het. Ja, dan moet het. Ja, daarom op. Maar zeg, zullen we naar binnen gaan? We gaan het is jullie receptie. We gaan lekker we gaan gewoon met z'n vieren. Ja, doen een grote gele Gelderse rak naar binnen. Daarna gaan we heel Gelderland door, met uw auto. Ja. Prachtig. Ja. Al 5 jaar trekken we te strijden voor ons dierbare Gelderland. Ja, al 100 afleveringen. Al meer dan 5 jaar. Meer dan 5 jaar. Alles voor Gelre. Wat hebben we veel gedaan, hè? Veel meegemaakt, toch? Veel meegemaakt. Waar zijn we al niet geweest? Jezus. Schotland, Frankrijk. Frankrijk, België, Duitsland. Oh. En allemaal voor Gelre. Allemaal voor Gelre. En we hebben ook wel eens een biertje gedronken. Zo heel af en toe, toch? Ook een biertje gedronken. Ja, bescheiden. Gelre! Gelre, Gelre! Wat doen die blote beelden daar? Is dat jouw kamer? Ja, ik denk het wel, ja. We gaan er tegenaan. Gelre! Ik heb, ik moet even... Ik ben wel blij, ik hoop wel dat de foto's gemaakt zijn. Want ik heb ook wel dingen weer gemist. Ja. Nou, misschien is dat wel beter ook. Was het erg gênant gisteren? Het was heel erg. Ja. Hé, hey, maar weet je, even één ding, hè? Ik had hier zo'n... Die lag bij mij op het kussen. Oh. Weet jij daar meer van? Ja, die is van mij. Die heb ik gisteren... Ja, trofeetje van de nacht. Oh. Maar... Goedemorgen. Ah, dat komt precies mooi uit. Misschien wel. Zo'n dag wordt het. Is dat zo? Ja. Ik ben wel toe aan ontbijt, ondertussen. Hard gewerkt. Taart! Oh, meid. Ah. Joh!
Wat een verrassing. Dat is voor jullie jubileum. Ja. Wat de knaapjes. Eet smakelijk. Ja, dank. Zullen we gewoon misschien houden we nog een stukje over. Dan, heel misschien. Heel misschien. Ja, ga jij dat nou eens doen, hè? Ga elkaars hoofd opeten. Ja. Helemaal goed. Een team zijn wij toch, hè? Nu zit te prakken. Goed ontbijtje, hoor. Ja. Wat zijn we jarig, hè? Ja, we zijn enorm jarig. Maar ik ben ook wel een beetje... dat ik denk van, goh, we hebben zoveel... Weet je, hoe we begonnen waren. In de Kruittoren. Nou ja, de bestorming van Alkmaar. De inpoldering van de Beemster. Het is toch ongelooflijk? Willem van Oranje. Het gaat allemaal niet over ons. Wat hebben we nou echt bereikt als ridders? Kijk, het verhaal van Gelre. Zo mooi op die tas staat, hè? Gelre. Ja. Dat hebben we toch mooi op de kaart gezet. Ja. Letterlijk. Ja, dat klopt. Stripboek. Ja. DVD's. Onze reizen. Mm-hmm. We hebben het wapen van Gelre. Overal zijn we er tegengekomen. Ja. Natuurlijk hier, maar in Duitsland, Nancy, Frankrijk. Soms ook wel gênant hoor. En die kilts. Die kilts in Schotland. Met je gimpies. Maar iedereen vond het leuk hè, Schotland. Ja. We werden echt door alle toeristen, de Japanners, de Italianen, werden aangesproken. Oh, een echte Schot in een kilt. Hartstikke leuk, boven op de foto. En die Schotten vonden het ook leuk. Die vonden het ook leuk, ja. Dat verbaast me nog het meest. Maar het mooie, wat ik zelf heel, persoonlijk een heel mooi moment vond was... Toen ik in Frankrijk was, bij Philippa, dat ik mijn duim kon leggen op haar vingerafdruk in dat oude boek. Op de tweelingzus van hertog Karel. Hè? Dat je zo dichtbij in iemands handschrift ziet, iemands vingerafdrukken. En die 500 jaar geleden bijna leefde, dat was echt wel... De trace de... De doigt de la main qui montre qu'elle a feuilleté. Elle a feuilleté. Voilà. Als ik één ding moet zeggen waarvan ik denk van oh, dat vind ik echt fantastisch dat ik dat gezien heb, dan is het wapenboek van de heer Rout Gelre. Ja, maar dat was ook een eenmalige kans. Dat is echt eenmalig. Dat ligt in Brussel, in de Koninklijke Bibliotheek, gemaakt in Gelderland door de gebroeders van Limburg en de Maalwaaltjes in Nijmegen. Dat ligt in Brussel, in de Koninklijke Bibliotheek. Daar komt het nooit uit. Eén keer is het uitgeleend aan het Rijksmuseum, nota bene. Dat vond jij met je grote neus. En toen mocht ik daar doorheen bladeren. Tenminste, ik mocht daarnaar kijken. Maar dit is echt het teken van de hertog van Gelre. Met de pauwenveren, met de Gelderse leeuw. Ja, dit is absoluut het teken van de hertog van Gelre. Dus hier zit je midden, dichter bij de geschiedenis kun je niet komen dan dit. Ik mis dat hertogdom ook echt. Ik mis ook de stem van de hertog. Ja. Maar ik vind ook dat we echt hele mooie dingen hebben gemaakt over Gelderland, hoe het nu is zoals het nu is. We hebben bijvoorbeeld 4 jaar geleden een aflevering gemaakt, toen ging jij naar de Dankdag voor Gewas en Arbeid. Ja. In de protestantse kerk in de Betuwe. En ik ging naar het carnaval, het begin van het carnaval. Ja. En dan laten we zien, en het was gewoon aan de ene kant van de Waal en aan de andere kant van de Waal. Hè. Twee totaal verschillende werelden. Twee geloven op één kussen met alleen de Waal ertussen. Dat hebben wij in Gelderland, dat is zo bijzonder. Heren, er is telefoon uit Beieren. Beieren? Dat kan er maar één zijn. Dat kan er maar één zijn. Graaf Otto. Dit ziet er ook nog niet uit. Nee, maar ja. Graaf Otto uit Beieren, wat leuk, daar waren we. Was dat mooi. In 1836 streek de familie van Gelden-Egmond neer in het uiterste zuiden van Duitsland. De nazaten van Reiner van Gelre mochten zich geen hertog meer noemen, maar kregen de graventitel. Ah, oh, hallo, die Herren Ritter. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Froh. Wir haben etwas mitgenommen. Ja. Weiße Powerfeder. Ja, fabelhaft. Danke sehr. Der Hertog. Oh. Ja. Graf Otto. Graf Otto, ja. Und seine Frau. Ja, ja. Guten Morgen. Schön, Ihnen zu sehen. Ja, unsere Herzog und Herzogin. Ja. Wie geht's Ihnen? Ich denke immer noch ganz oft an den schönen Besuch und unsere Zeit am Grab von Onkel Karl. Das war sehr schön gewesen. Nein. Haben Sie noch etwas bekommen? Wir haben ein Geschenk. Paket bekommen hier. Ganz spannend. Hier. Sehr gut.
Schau mal, was da drin ist. Unser verlorenes Herzogtum. Ah. Ja. Das ist das, ja. Das ist für ihn, aber auch für die Enkel. Dass sie über die gelderische Geschichten... Ja, schau, großartig. Das ist ja wirklich toll. Ja, wir haben ja, die auch. Ja. Ich habe gelesen, Sie haben da auch ganz viel Erfolg mit dieser Serie gehabt, mit Ihrer Fernsehserie. Sie haben sehr viele Zuschauer gehabt, oder? Ja. Gerade heute feiern wir unsere 100. Folge. Ja. Und geht es dann noch weiter? Oder ja, ist es wir gehen weiter. 200, 300 Folgen, ja, 1000 Folgen. Ja, bis Sie zurückkommen. Bis Sie zurückkommen. Ja, okay, das ist, wunderbar, das ja. ist schön. Ja. Wir müssen nach Herzog Karol. Ja, wir gehen nach Herzog Karol. Ja, ja Ihre Onkel. Im Kirche. Ihr wartet auf uns. Ja. Gehen Sie jetzt, ja? Ja. Und dann sagen Sie wir bitte grüßen. Ganz viele, ja? Sagen Sie viele liebe Grüße. An und, den Onkel und auch an alle geldernschen Untertanen. Wir würden uns sehr freuen, Sie mal wieder besuchen zu dürfen. Und wir wünschen Ihnen alles, alles Gute. Bleiben Sie alle gesund. Und ich hoffe, wir sehen uns bald mal wieder, ja? Ja. Das war sehr toll, hè? Ja, das sehr toll. Leuk, graaf. Sehr toll. Oh, kijk nou eens. Ah, kijk, de commissaris kijk. Is er ook. Ja, ja zeker. Gezellig. Ja, hoe is het met jullie? Ja, ja het is... Een beetje hoofdpijn? Ja, klein beetje. Nou, koffie gehad nu net in een taartje. Dank u. Attent dat we met jullie mee mogen rijden vandaag, hoor. Nou ja, het is wel... Best wel bijzonder, zo'n 100ste aflevering. Even, weet je, er komt toch weer veel terug. Ja, jullie ja. maken er wel wat van. Ja. Nou, wat ik ook een hoogtepunt vond, René, dat was wel dat we toen de geschiedenis van de Hanzen gingen behandelen. Ja. Dat ik mocht varen op een kogge. Ja, je denkt, wat oh, ja, moet je dan laten zien gedaan, van, die, ja. van de Hanzen? Je hebt natuurlijk schitterende Hanzensteden. Ja, ja, ja. Maar de kogges, waar alle handels waren. Commissaris, voor de VOC hadden wij dat allemaal al. Ja, sterker, op de VOC hebben we niks aan gehad. Nee, de VOC heeft alleen maar slavernij en kolonialisme opgeleverd. En de Hanzen was gewoon eerlijke Nederlandse handel. Ja, maar ook met de Romeinse geschiedenis kunnen we als provincie er wel een tandje bijzetten. Ja. Om het zoals ik heb over hoe we het verhaal vertellen. Ja, als we nou eens beginnen met die tempels in Elst. Hè, dat is gewoon net zo mooi als de Chinese muur. Ja. En als de piramides, als je het goede verhaal vertelt. Haha, hier, naar het mooiste van het mooiste dat wij in Gelderland hebben. Mensen gaan naar Rome. Ja, daar hoef je niet mee. Dat hoeft niet meer. We hebben het gewoon hier ook. Als je echt gewoon een mooi Romeins gebouw wil, dit is het. Nou ja, het jammer is natuurlijk dat wij de mooiste Romeinse stad van Noord-Europa hebben. Alleen dat Nijmegen er bovenop staat. Weet je wat ik ook mooi vond? Dat we echt op de kaart hebben gezet dat de democratie in Gelderland 600 jaar geleden is ontstaan. Met het Gelderse parlement. Jaar. Met het Gelderse parlement. Nee, maar dat we echt hebben neergezet van die democratie in Gelderland, maar eigenlijk in Nederland, in Europa, die is veel ouder dan we denken. Ja. Tenminste, dat is veel langer geleden ontstaan. Ja. Het staatje geplant. Je kan mooi met die vlag binnenkomen in de statenzaal van het Gelderse parlement. Ja, goedemorgen. Sorry dat we even storen. Maar ja, we zouden ontzettend graag willen indelen zoals Provinciale Staten 600 jaar geleden begon. Want daar mogen we ontzettend trots op zijn, hè? Uw parlement, ons parlement bestaat volgend jaar 600 jaar. Veluwe hier, komt u van de Veluwe, gaat u hier staan. Komt u uit het rivierengebied, uit het kwartier van Nijmegen, dan gaat u aan deze kant van het mooie kleed staan. En komt u uit de Achterhoek, uit het kwartier van Zutphen, gaat u hier staan. Dames en heren, uw tijd gaat nu in. Hier moeten we zijn, Kees. Dit is een duistere kroeg. Dit is onze huisdealer, Kees. Ja. Zet even een grachtje ophalen. Ja, want het is wel fijn en gezellig met jullie, maar we hebben wel een droge mond van, hè? Ik laat je er even uit, hè? Ja. Heel fijn. Heel fijn, Kees. Nou. Wat een
Goedemiddag. Nou, René? Ja. Ja, heel goed. Heel goed. We komen nog wel een paar keer terug, hoor. Dit is echt een lekker monnikenbier, dit. Nou, Kees, gooi de klep maar open. Ja. Ik neem het wel... Zo. Zo. Heb je ook een opener in de auto, Kees? Nee, dat nog niet. Even kijken, we gaan eens even bij de hertog even op bezoek. Ja, als jullie gewoon even hier wachten, dan... Ja, zullen jullie er even netjes uitlaten? Oh, het is helemaal in stijl dit, hè? Dankjewel, Kees. We gaan gewoon bij de toren. Tot zo, hè? Je hebt zoveel meegemaakt. Ik hoor die stem van de hertog nog. Die hoor ik gewoon nog heel vaak, hoor, de stem van de hertog. In mijn dromen. Ik wil dat jullie op zoek gaan naar de oorsprong van onze provincie. Voordat jullie moeten gaan, sla ik jullie officieel tot ridders van Gelre. René, ridder René. Bas, ridder Bas. Ga in mijn naam. Ga. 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 Ga voor Gelre. Het feest is compleet. We mogen niet zoenen, hè? Nee. Dan kom je goed weg, Anneke. Maar er is wel... Jongens, ja. Ik moet jullie iets laten zien dat onvergetelijk is. Kom er even bij. Ja, wil je dan even omlopen? Ik zal je zeggen, het praalgraf wordt gerestaureerd. Er is nu onderzoek gedaan. En als wij de subsidie binnen hebben van de provincie... dan wordt het helemaal afgemaakt... En dan komt het praalgraf weer op de oorspronkelijke plaats. En dat is op het hoogkor. Want daaronder in de kelder is de grafkelder van de hertog. Ja. Dus dat hoort bij elkaar. Maar nu, dit is uniek dat je nu ziet hoe het van binnen er opgebouwd is. Want strakjes is het natuurlijk vol glorie. Mm-hmm. En ik zeg het ook al tegen de bezoekers die hier komen in de Eusebiuskerk. Dankzij jullie uitzendingen komen ze hier uit het hele land. Kijk. En dan zeg ik... Moet u fotograferen en dan komt u terug, volgend jaar beleven en welzijn. Zo het eind, 2021. En dan is dit weg, want dan is het helemaal in de glorie. Mijn lieve Anneke, ja? Ik zie hier een paar symbolen. Dat weet ik. Ik heb aan de bouwarchitect gevraagd. Peter Koelewijn. Wat betekent dat? Hij kon mij daar geen antwoord op geven. Dat kon hij niet herleiden. Maar onze hertog komt dus weer op de oorspronkelijke plek waar hij 400 jaar tot de Tweede Wereldoorlog heeft gelegen. Ja. Niet in zo'n raar hoekje van de Eusebiuskerk, maar weer mooi pontificaal in het midden van het koor. Ja. Zo hoort dat ook. Ja, dat je er ook meteen vanuit, zeg maar, als je binnenkomt, naar dat graf toegezogen wordt. Er zit een rare orgeltje, dat kan weg. Ja. En dat komt gewoon hier. Ongeveer hier komt dat praalgraf. Aha. Want daaronder, als we naar beneden gaan, 4 meter daar... dan heb je daar de grafkelder van de hertog. En dat hoort bij elkaar. En dat onze hertog Karel hier weer terugkomt... dat vind ik een fantastisch verjaardagscadeau voor onze verjaardag. Ja, vind ik prachtig. Verjaardag. Ja, maar aflevering. Ik wil er wel iets mee. Ik wil er wel iets mee drinken. We moeten er eventjes op toasten, Anneke. Ik heb er helemaal op gerekend. Hier heb ik glazen. Het is bijzonder bier, Anneke. Ja, ik dacht, dit is een bijzondere dag. Dopje op de grond. Gebrouwen door vrouwen. Ja. Bloesemblond. Ik word er nu al helemaal lenteachtig van. Ja, precies, de Arnhemse lente. We kunnen niet wachten. De Arnhemse lente weer. Doe mij... Anneke, niet zo kinderachtig. Okay. Dat we elkaar nog maar lang mogen zien, Anneke. Ja, zeker. In goede gezondheid. Bloesem, vrouwenbloesem. Ja, het ruikt ook... Verrukkelijk. Ja, het ruikt roze. Je kunt hier een heel verhaal bij bedenken. Sorry dat het even duurde. Sorry dat het even duurde, maar we waren even een klein biertje aan het drinken. Het is toch een feestelijke dag, hè, natuurlijk. Ja. Dus, zeker. Ja. En als ik maar Anneke moet zeker een keer komen kijken, hoor. Ja. Als hertog Karel weer mooi op zijn plek staat en ligt. Hebben jullie enig idee wat wij als inwoners van Gelderland al bij deze kerk gelegd hebben nu? Een miljard? Ja, 40 miljoen. Nee, 20. 20 miljoen. Nou, dat valt nog mee. Er is nog geld over van binnen. Nog 10% erbij. Nou ja. Als we de tent overnemen hier. Zo.
hebben toch best veel bereikt. Ja, maar we zijn er nog niet, René. We zijn er nog niet. Er is nog veel te doen. Gelders Museum toch? Gelders Museum. Ja, natuurlijk. Het is gewoon gênant dat we dat niet hebben eigenlijk. We hebben wel die feestdagenkalender. Dat vond ik wel heel erg mooi. Die moet natuurlijk bij elke Gelderlander op de wc hangen. Dat moet eigenlijk wel. Weet je nog hoe die tot stand is gekomen? Ja, dat vond ik ook heel leuk. Dat heb ik verdrongen, maar ik weet het ook. Dat prachtige comité dat wij hadden destijds. Geachte aanwezigen. Hierbij open ik de vergadering ter bevordering van de Gelderse feestdagenkalender. En daarbij geef ik het woord aan mijn grote vriend Ridder René. Beste leden van het comité, geachte voorzitter. Van verschillende kanten krijgen wij de vraag: ridders, wanneer kunnen wij die prachtige Gelderse vlag nu vier laten wapperen? Elke dag, maar een paar dagen in het bijzonder. In het begin moeten we natuurlijk zeggen 9 november. De verjaardag van onze grote hertog Karel en zijn tweelingzus Philippa. Dan wil ik ook voorstellen om de Gelderse vlag vier te laten wapperen op 10 juli. De vreugdevolle dag waarop Balthasar Gerards, oorlogsmisdadiger, terroristenleider en vijand van het Gelderse volk Willem van Oranje doodschoot op het Prinsenhof te Delft. Maar daarover volgende week meer. Ja, daar kunnen we natuurlijk allemaal niet zo tegen zijn. Dus vragen? Niet? Aangenomen. Mooi. Dat hebben we goed gedaan. Goed gedaan, ja. Ik zou zeggen, gaan we bier. Nu lekker bieren. Want dat moet je zo van plassen. Ik vond het een goede bijeenkomst. Ik vond het heel goed comité. Ja, maar duidelijk ook. Hamerstukje. Stuur jij het persbericht er even uit? Oh, dat is een heel goed idee. Ja, dat ga ik meteen doen. Meteen in de krant. Ja, mooi was dat. Dat was een mooie tijd. Zo die comité'tjes. Lekker aftikken. Ja, zeker. Maar, goeie ideeën. Maar bijvoorbeeld wat ik nog wel echt storend vind is het Gelders volkslied dat we nu hebben. Ja, dat is waar. Dat vind ik zo'n bejaardenlied, vind ik dat. De beuken, brede kronen. Ik ken het wel natuurlijk, ja, maar commissaris, u kent het ook toch? Dan overschat je me toch. Houden zo. Ik vind de tekst wel wat ingewikkeld. Nee, die is ingewikkeld. Die staat vet te ver van hun gevoel af, dat is het probleem. We moeten echt werken aan een beter Gelders volkslied. Ja. Hebben jullie een idee? Kees, rijd maar richting Batenburg. Batenburg, Kees. De ruïne, de kasteelruïne. En een beetje snel, want de jongen staat te wachten. De band moet naar huis op tijd, hè? Hoe ging het ook weer? Gelre, Gelre, hoor de draken schrei. Gelre, Gelre, voor altijd deel van mij. Ja. Zo is het. Dat is het. Dat gaat fantastisch klinken op die kasteelruïne van Batenburg. Ik denk dat over een weekje de commissaris nog een keer, dan kent hij het uit zijn hoofd. Zijn de vrijheid.